Deze machines ontwerpt en maakt kunstenaar Michel Rey zelf. Ze prikkelen de fantasie. Al 10 jaar verbindt hij wetenschap, techniek en verbeelding. Zoals met deze, de Nautilus. In 2015 trouwde mijn zusje. Ik was op dat moment enthousiast fotograaf. Ik zou haar bruiloft fotograferen. Maar een tijdje voordat de bruiloft zou plaatsvinden, las ik een verhaal online van een Duitse fotograaf die beschreef hoe hij met een kleine actioncamera, 4 lampen en een grote knop een fotoboef had gemaakt waarmee gasten zichzelf op de foto konden zetten. Toen dacht ik van ja, dat wil ik ook. Ik had alleen geen actioncamera. Ik had wel een oude spiegelreflex nog liggen. En daarmee heb ik dit in elkaar geknutseld. Je ziet hier ouderwetse fluorbuisjes die gebruikt werden in controlecentra van kerncentrales, grote fabrieken. Deze 2 komen uit de Oekraïne. Mensen hebben altijd enorm veel plezier voor dit apparaat. Zeker als ze met een hele grote groep gaan. Ze doen de gekste dingen en echt heel erg leuk. 3, 2, 1, De lol zit hem er voor mij in dat ik heel veel dingen zelf kan doen. Dat ik controle heb over het hele proces. Dat ik niet afhankelijk ben van andere mensen. En er zit altijd het jongensachtige, of meisjesachtige, maar in ieder geval het jonge kind in mij dat nieuwsgierig is naar en wat als ik dit doe? Of wat als ik dat doe? En ja, ik ben er eigenlijk altijd op uit om mensen te verwonderen. En ja, dat lukt meestal wel met deze machines. Hey, goedemorgen. Hoi. Ik heb een heel boodschappenlijstje meegenomen. Oké. Ik heb wat messingstaf nodig. Ja, dat hebben we denk ik wel liggen. De fotomachine was een groot succes en smaakte naar meer. Maar hij was nog niet zo verfijnd als Michel zou willen. Ik wilde eigenlijk steeds meer controle op het maakproces en ben me daarin gaan verdiepen. Het lukte me om steeds preciezer te gaan werken, steeds verfijnder. Ik heb leren werken op een draaibank, op een freesmachine. Zo heb ik me steeds verder ontwikkeld en nu zijn we hier. Als klein jongetje was ik altijd al geïnteresseerd in Lego. Ik bouwde veel. Toen ik een jaar of 10 was, kreeg ik mijn eerste technisch Lego. En ik vond het altijd fascinerend om te zien hoe bijvoorbeeld een versnellingsbak werkt. Dat tandwieltjes aan de ene kant langzaam draaien en tandwieltjes aan de andere kant heel hard draaien. Dat vind ik iets magisch. En dat soort bewegingen en mechanismes, dat fascineert me enorm. Dat is denk ik ook iets wat ik in mijn kunst probeer te laten terugkomen. Dat je niet alle bewegende delen verbergt, maar juist zichtbaar maakt. Zodat mensen ook begrijpen hoe iets in beweging wordt gezet. Dat vind ik mooi. Dit apparaat begon eigenlijk met een kerstcadeau van mijn dochter. Zij studeert Cognitive Brain Science in Nijmegen. Ik heb zelf psychologie gedaan. Dus wij gaven elkaar altijd al breingerelateerde cadeautjes. Je wordt geacht om zo van onderaf te belichten. Dan zie je dat het model van de hersenen mooi zweven. Maar ik heb ook een hele la vol met lasers. En toen ik daar hiermee op scheen, dan ging de wereld voor me open. Ik had nooit gedacht dat dat zo mooi en fascinerend zou zijn. Als ik bezig ben met het maken, dan ga ik daar echt helemaal in op. Dan vervalt de tijd en ben ik alleen maar gefocust op wat er onder mijn handen gebeurt. Ja, in die zin is het ook gewoon een hele mooie manier om tot rust te komen. Die rust vindt Michel ook als hij delen van de Camino loopt. De pelgrimsroute naar Santiago de Compostela. Het geeft je een ander perspectief op je eigen leven als je een tijdje uitgaat. En het zorgt ook voor heel veel mooie ontmoetingen. Een van die ontmoetingen betekent een keerpunt in zijn leven.
Ik ben Céline tegengekomen, Frans fotograaf die behoorlijk bekend is in Frankrijk. We hebben samen 2 weken lang de Camino gelopen. We zijn door het Centraal Massief gegaan in de kou en de regen. En we hebben grote ontberingen samen doorstaan. En op een gegeven moment vroeg ze mij van, wil je voor mij ook een machine maken? Ik heb een expositie waarin het gaat over de relatie van de mens tot de natuur. En de rol van het goddelijke daarin. En dus maakt Michel een installatie voor haar. Deze installatie stelt de oersoep voor. 4 miljard jaar geleden had je hier op aarde ideale omstandigheden om het eerste leven te laten ontstaan. Je had water, koolwaterstoffen, eiwitten, dat soort dingen. En met deze microscoop kijken we in die oersoep. En hiermee kunnen we de omstandigheden variëren. En ik kan de temperatuur hoger maken, ik kan de druk wat hoger maken. Kijk, ze bewegen soms spontaan. Net zoals goed als dat wij de natuur ook eigenlijk niet onder controle hebben. Dus dat is eigenlijk wat dit voorstelt. Die ontmoeting met de Franse fotografen is het laatste zetje dat Michel nodig heeft om een nieuwe weg in te slaan. De Camino heeft een hele belangrijke rol gespeeld in mijn weg naar kunstenaar zijn. Het heeft me de ogen geopend dat iedereen het recht heeft om te worden wie hij wil zijn. Het heeft het voor mij mogelijk gemaakt in de zin van dat heel praktisch Céline mij net vroeg op het moment dat mijn baan ten einde liep. Dus dat soort kleine toevalligheden, dat speelt ook een grote rol. En ik weet nog niet hoe dit gaat uitpakken. Het is spannend en daarom vind ik het ook een camino. Het is ook een weg die je moet afleggen. Met al zijn hobbels en bochten en weet ik veel wat allemaal. Ja, en door de camino ben ik ook gaan inzien dat je waarschijnlijk aan het eind van je leven geen spijt hebt van de dingen die je gedaan hebt, maar wel van de dingen die je niet gedaan hebt. En dat is voor mij ook een belangrijke reden geweest om over de drempel heen te stappen en dit te gaan doen en mezelf te presenteren als kunstenaar.